wil gered worden vanmorgen hier. Het zal ons nog hier van vanmorgen. Als hij net hier samen met ons. Wat geloven? Iemand komt los vanmorgen. Iemand wordt gered vanmorgen. Die droogste dieren gaan voor iemand op vanmorgen. Halleluja. Prijs die Heer Jezus. Lekker blijven die Heer met hem hier. Die zijn is een wonderlijke voering. Dat is weer een kans. Dat is een gelegenheid. Om weer bij die Heer uit te komen. Prijs die Heer Jezus. Halleluja. Ik ga niet om wat anders zijn. Arme mensen. Ik zeg niet om wat anders zijn. Ik zeg niet doe het als vrouwen. Die grappers leren. Die stenen weer gerold. En die doeken als opgevouwen. Ik kan vanmorgen met de blijmoedige altijd doen. Doe het waar als jouw angel. Ja, ik precies. Ons genieten lieflijk aan het kap vanmorgen. Halleluja. Glory to Jesus. Ik zal een samen voor die jongen. Ik zeg gezegend zijn. Dat aan die naam van die Heer komt. Halleluja. Ik zie niet om wat de sterkmannen aan die straten van Monterrey regeren. Als ons vanmorgen meer als 2 en 3 om die sterkman te boeien en om gevangen te nemen en te helpen aan die duisternis. Ons komt hier nog vanmorgen. Zou het een sterkman van drank wees? Ons komt hier nog vanmorgen. Zou het een sterkman